Maar dat legt ook een verwachting neer voor 2014. Want dat moet helemaal het jaar worden van Brigitte. Nou, dat zou wel heel... Nou ja, we gaan gewoon lekker door, joh. Maar je wil natuurlijk altijd wel weer iets beters, iets mooiers of iets anders vooral. En voor mij wordt 2014 wel, ik hoop dat ik begin van het jaar uit kan komen met een mooi liedje. We zijn heel veel aan het optreden. We hebben net een hele mooie set van een half uur gemaakt. Met hazesliedjes, met songfestivalliedjes. Dus we zijn ook aan het schrijven voor over 2 jaar wil ik het theater weer in. En dan ook met mijn eigen liedjes. Dus er zijn heel veel ideeën om met mensen samen dingen te gaan doen. Dus ja, we gaan gewoon lekker door. En vooral heel veel zingen en het land in. Ik zing natuurlijk al heel lang en ik vind het ook onwijs leuk om te zingen. Want anders zou ik het niet zo lang hebben volgehouden. Maar het is wel fijn dat je voelt dat mensen het leuk vinden. En dat je een soort van beloning krijgt. Dat is natuurlijk altijd fijn. Nou, het is wel natuurlijk te gek als je iets opneemt en je bent er zelf heel erg blij mee. En dat de mensen het dan ook leuk vinden. En heel veel reacties, heel veel mailtjes op Facebook, natuurlijk Twitter. En ook met name van de radiozenders die het hebben omarmd. En dan ben ik wel natuurlijk heel erg blij en tevreden. De kerstdagen staan er voor de deur. Hoe ga jij die vieren eigenlijk? Nou, ik ga eerst in december nog 9 dagen op vakantie. Heel fijn. Dan mag ik even naar de zon. En de kerstdagen, er staan een hoop optredens. Dus ik ga ook optreden. Maar ik ga natuurlijk ook gewoon lekker met mijn gezin thuis lekker koken. Ik kan niet zo goed koken, maar mijn man wel gelukkig. En we kunnen ook halen en we kunnen ook uiteten. Maar dat wordt een combinatie van werk en privé. Ik kan me nog van vorig jaar herinneren dat jullie ook op vakantie gingen in december. Is het een beetje vaste prik aan het worden? Wij vinden het altijd lekker om in december heel even weg te gaan. En vorig jaar deed ik natuurlijk een toertje met de Zonnebloem, een theatertour. Dus toen was december ook mijn enige maand vrij. En dat is eigenlijk zo goed bevallen. Want tegen die tijd geef ik alweer bijna licht. Zo wit ben ik dan natuurlijk. Dus dan kan ik wel weer een zonnetje gebruiken. Ja, het is gewoon lekker om dan heel even weg te gaan. Waar gaat de reis heen? Aruba. Ja, ik ben een bofkont.